Waar ik voor ga is, en dat is mijn hele leven eigenlijk zo geweest, dat ik voor mijn naasten moet zorgen. Maar wat doet u dan met de Nou, dat kan ik het uitleggen. Oh, sorry. In de eerste instantie ga ik met de toppen van mijn vingers proberen om de organen weer gelijkwaardig te laten draaien. Aha. Nou hebben wij even een proefkonijn van de straat geplukt. Ja. Dat is Christina. Hoi. Hoi. Zo. En wou je nou dat ik daar wat van vertel? Ja, Christina heeft... Ja, maar dan zou Christa nog gewoon moeten komen in de praktijkruimte. Nou, ik ga het officieel doen, maar het voordeur, dat hoort zo. En dan kun je op de bank op de rug. Christina had het last van hoofdpijn. Daar moet je niet mee bemoeien dan. Nou, vertel eens, wat is er aan de hand? Ik heb wat last van hoofdpijn. En waar zit Enige regelmaat. Nou, een beetje hier zo. Nee, maar dat is het hoofd niet. Zo. Nee, maar daar straalt het dan door. Dat doe ik zelf. Oké, prima. Waar zit de hoofdpijn? De hoofdpijn zit hier achter. Kijk, dit is hard. Ja. Wat voelt u allemaal? Wat ik altijd voel. Harde plekken en dat... doordat ik... en aan de lage spieren, daar gaat ook weer naar de hoge spieren toe. En hoe oud bent u? Ik ben 90 geweest pas. Maar dat houdt niks in met werk. Nee? Als ik het niet meer kan geven wat ik geven moet, hou ik op. Dus... zie nog wat spanning weer. Ja. En wat doe je het leukste voor jezelf wel eens? Jazeker. Wat dan? Lekker wandelen, winkelen, Ja, biertje drinken. nee, dat is niet Dat is gezond. niet zo. Ja, maar u rookt zelf ook, zag ik. Ja, maar dat vind ik lekker. Oh ja. Ja. Nee, dat is heel anders. Ja, nee, maar roken is niet alleen slecht. Oké. Kijk, als ik moe ben, dan is een sigaret ontspannend voor me. En dat is een hele andere benadering als dat die alleen slecht is. En hoe is het met hoofdpijn nou? Ja, beter. Is het weg? Ja. Helemaal? Bijna. Bijzonder. Alsjeblieft. Dankjewel. Nou, is het klaar? Helemaal goed.